Dan zien we in Katsop op de camping, hoe we ooit alles horen voor onderweg. En zit Bart, campingbaas, dat er hier mensen stonden die we ooit alles heel lang geleden in het programma gehad hebben. Stonden hier gewoon op de camping. Goedemiddag. Ja, Bas van der Zwaan en? Secondante. Secondante. Ja. Hallo. Hallo, hoe is die? Nou ja, goed. Maar ik hoor net van campingbaas Bart Ja, dat we u alles in het programma gehad hebben. ja tussen dat dat Vaals en Epe in en het bos. Heel lang geleden. Ja. Ja, een jaar of 10 denk ik wel. Wacht eens even. Was er nog één U stond u toen op een plekje in het bos, Ja. wat eigenlijk een soort van Zo parkeer... van de weg af. Ja, Ja, en dan kom je inderdaad, als je naar boven bent gereden, kom je op een gegeven moment langs die plek. Is dat echt, is dat 10 jaar geleden? ik ken niet, we hebben het er straks al over gehad met Bart, maar ja, 8, 9 jaar wel denk ik. Hebben we u toen ook een sticker gegeven? Ja, volgens mij wel. Heeft u die niet op de camper geplakt? Ja. Zo, volgens mij. Ik weet het ook. Ja, dat zou wat zijn. Weet je nog dat er een Canadese nummerplaat op staat? Ja, wat is dat? Nee. Ja, daar zit hij. kijk nou toch! Ja, ja. En was dat toen Ja, die is eraf, van Alberta. dat was toen de trigger? Klopt. We waren het Rose County. U had een Canadese... Ja. Ja, een heel verhaal natuurlijk over opgangen van Canada zus en zo. En een broer van mij die woonde daar. En ja, wat nog meer verhalen, ik weet het niet meer. Goh. Maar een jaar geleden, hoe lang is dat geleden dat jullie hier voor het eerst waren? Ja, dat is Want voor- jullie wisten van deze camping toen niks af. Nou, ik Want zal toen stonden wij al hier hoor. even terug naar... want dan bent u weer samen, wel zo leuk. Ja. Nou, dat voor mij niet hoor. Mag ik er even bij komen zitten? Nou, vooruit. Ja? Oh, Als je vooruit. rustig zit. Ja, kom ook zitten, gezellig. Oh, pardon. Want ik begrijp... Nee, laat ik even beginnen bij het begin. Want vorig jaar waren we hier voor het eerst. Ja. We waren hier wel eens vaker langs gereden, langs deze camping. Dat verhaal kan ik me herinneren, dat hebben we gezien. Ja, in die uitzending met Bart. En Ja. ik wist dat het een hele oude baas was, een oude campingbaas hier uit het dorp. Ja. Maar dan hoorde ik net van Bart, u komt hier al heel lang, kennelijk. Dat is wat 30 jaar. 8, 29 jaar, ik weet het ook niet exact. Want een zoon van ons die woont in Ambi, maar die heeft ooit hier gewoond. En toen zijn toenmalige vriendin, die was daar. Joh, is hier geen camping in de buurt? Nou, niet dat ik weet, maar toen ging bij haar een lampje branden van Katsop is wel een camping hier, SWR. En zo is het gekomen. Als je hier niet moet zijn, Dan vind je het nooit. dan vind je het nooit. Nee. Nee, zeg dat is ik ook zo. altijd. Ja. En nu zag ik een nieuw bord, groot bord, camping Katsop. Maar vroeger stond er alleen maar een klein SVS. Klopt. Daar moest je iets mee doen. Ja, het is heel erg veranderd. Ja, dat is vanmorgen nog een keer gezegd. We zijn de camping overwezen wandelen. Als Sef dit nog mee kon maken. Ja, had hij dat leuk gevonden? Nou, hij heeft er nog een jaar meegemaakt. Toen hij het al overgedragen had, Ja. heeft hij hier nog een jaar gelopen. Maar dan stond hij vaak zo te schudden. Ja, Veel te groot en veel, het kost allemaal veel. Het mocht nooit wat kosten. En ja, hij vond het wel mooi, maar hij was er nooit aan begonnen. Dat is iets heel anders natuurlijk, hè? Ja, Ja. dat is het ook. Hij deed erbij als, ja, hij vond het leuk, maar het was niet zijn hoofdinkomen. Nee. En ja, Bart doet het natuurlijk professioneel. Ja. U wilde me wat laten zien? Ja, een foto van de oude lui. Oh ja! Ja, dat dacht ik wel dat je dat wel leuk vindt. Sevenimi. Ja, hebben we het genoemd? Sevenimi. Ja. Ja.
Maar heeft u in al die jaren dan ook een band met hun opgebouwd? Ja, zeker. echt wel. Ja, Echt wel. echt vrienden geworden. Ja, Ja. zeker. Want Sef leeft niet meer, zijn vrouw ook Nee, niet? Nee? Die is... Nou, zoeken Bart die die runt het nou voor het derde jaar. Dus, Ja. dus 2 jaar geleden is inmiddels Sef alweer overleden. Die heeft het nog een jaar meegemaakt, zowat. Die is in het eind van, wat is het nou, 23, dus zeg maar 21, is hij overleden. Zeg ik het goed? Ja, of zo. Ja. Ja. Oh, wat... Ik vind uw t-shirt zo leuk. Leuk. Ja, Die, heimwee in het Duits. ja. Fernweh. Terwijl je eigenlijk zou zeggen, heimwee, Ja. is al een Duits woord. Ja. Ik heb er hier een. Is dat Düsseldorf? Nee, Nee, wacht, daar zit Nee, wel, Parijs, New Ja. York. ja. En iets van, ja, ik weet het niet Ja. allemaal. Zullen we het misschien met een beetje fantasie Berlijn, Oh, dat kan best. Ja, Brandenburger Tor, een Ja. zeilbootje. Ja. Ja. Maar moeten we dat met een knipoog zien? Heeft u wel eens heimwee als u op pad bent? nee. Nee. Nee, Als we zolang samen ik zijn- bij je in de buurt ben. Ja, Dan, samen. is Maar het ik goed. ben gevallen. Dus ik loop met zo'n rollator nou. Waar bent u gevallen? Thuis. Thuis. Maar ik geef het niet op, we gaan wel uit. Kijk, Oh, met een rollator. heel goed. Kom ik ook alweer af. U bent niet voor één gat te vangen. Zo is het. Zo is het. Heel erg, maar vorige keer, Ja. toen was er ook iemand bij. Of had u dit lange haar toen? Dat is een collega. Oh, zijn collega. Ja, Ja, zie die je. lange blonde Ja. vluchten. En dat je gewoon het afgeknipt hebben. Nee. Hoe lang campert u nou al? Camperen, dat doen we Voor 14 jaar, maar van de caravan. in 76, dat is ook een verhaal apart, toen was het ook zo bloedheet. En toen hadden wij voor het eerst een caravan gehuurd in Schimmert, bij de familie Hermans. Schönacht. Ja, dat is Ja, bij ja. voor mij. In 76? In 76. En Oké. toen hebben wij in die winter, 76, 77, voor het eerst een caravan gekocht. En toen hebben we dus een 30 jaar naar Frankrijk gereden, vakantie. Maar doordat in 394 onze zoon hier ging wonen, zijn we hier verzeild geraakt. Ja, toen gingen we met alle 3 kinderen nog mee. Maar ja, die hebben nu alweer kinderen. Ja. Ja. Zoeken die opa en oma wel eens op? Hoe bedoel je hier? Ja. Oh ja. Ja? Zeker. Oh, wat leuk. Ja. En waar komen de kleinkinderen dan vandaan? Uit Ambi. Uit Ami. Ambi en de Laanaker, Gelk. Nou ja, dat is allemaal lekker. Ja, nou ja, die oudste, hij is toevallig van de week een weekendje met zijn maten van 45 jaar geleden, die hij eigenlijk nooit meer gezien had, brommermaten, op de motor naar Winterberg geweest. Maar hij brommert niet meer. Jazeker, hij Ook rijdt nog? zeker nog, ik ook nog. Ja, motor. Motor. 900. Ja, u noemt het brommermaten, maar Ja, dat zijn dat, dus... dat waren toen brommermaten. Oké. Een krijtlertje, Yamahaatje, F1 en al dat spul. En die hadden elkaar eigenlijk nooit meer gezien. En stond toevallig een paar maanden geleden, toen was hij over bij ons. En onze jongste zoon die heeft een Porsche en daar ging een centje mee rijden. Want die oudste die hier in Ambi woont, hij zit nog bij de politie. Op de AVD met de Porsche gereden. Dus je wou nog wel eens een keer in zo'n 911 zitten. En toen zegt hij zo langs de neus weg, hoe zou het met die en die zijn? En met Ted Goorslinga. Oh, zit die jongste zoon van ons. Die woont in Roelevaansveen. Nou, hup, naar de Veen toe. Dat is dan de andere kant van Leiden. En maar ja, die stonden ze voor de deur. Ze hadden beter gelijk in de bellen natuurlijk, maar toen stonden ze voor de deur Was en hij niet thuis? was hij niet thuis. En toen pakten ze de telefoon, toen bleek hij in Vietnam te zitten. Oh, Die dat rijdt- was iets te ver voor de Porsche. Ja. ja, precies. En op dat moment. Maar die is reisleider met motorgroepen. Oké, jij en ik en ik en een Oh, die motor. ging op de motor door Vietnam? Op dat Ja, moment. met een club dus. Oké.
En dat hebben ze nu dus zelfstandig met de eigen motor. En de twee waren er geloof ik die niet meer reden. Maar En die hebben de motor gehuurd. trouwens, heeft u zelf al gevonden inmiddels of niet? Nee, ja, je had maar me praten. Ik heb er één gedraaid. Dan verleg ik Kijk. het. Ja. Die is vorig jaar genomen op de boulevard in Noordwijk. Dat zijn al mijn kinderen. Echt waar? En ik sta er ook bij. Kleinkinderen. U bent nummer 2 in de rij, of niet? Nee, Nee? met het rode jek aan. Achteraan. Oh, oké. Dat zijn uw kinderen Maar plus, die plus woont- aanhang? Tuurlijk, Of, ja. Dit is onze kleinzoon, die woont dan in Ambi ook. Nou zie ik Die het rijdt even ook niet. motor. Die eerste? Ja. En zijn vader staat er. Oh nee, dat is die jongste zoon van ons. Die rijdt met een oude BMW. Nou ja, dan houden we Sef te goed. Maar Nee, ik ga hem toch zoeken. Ik moet hem Ja. vinden. Ja, Je blijft hier toch nog? of niet? Jullie blijven hier toch nog? Blijven we Ik nog? blijf hier eten. Oh. Oh ja, je staat er goed voor vanavond barbecue worden.